Mathilde, jouw focus ligt bij de toegankelijkheid van de openbare ruimte. Wat moeten we ons daar precies bij voorstellen? Openbare ruimte is eigenlijk alles waar je naartoe gaat dat publiek toegankelijk is buiten je huis. Dus dat gaat langs de ene kant zijn dat straten, parken, pleinen, maar ook wel scholen. Als het gaat voor de openbare ruimte voor kinderen, ook voor supermarkten of cafés, want daar kan iedereen naartoe gaan. En er schort iets met die toegankelijkheid, neem ik aan. Er is een probleem. Wij gaan ervan uit, of wij willen graag dat België een inclusieve samenleving heeft, dat wij daarin wonen. Maar inclusief betekent toegankelijk. En dat betekent dat iedereen zich overal en altijd veilig en welkom moet voelen. En als je vandaag door de straat wandelt, merk je het misschien niet zo, maar als je effectief met de mensen gaat praten, als je effectief kijkt of het parcours van iemand volgt, merk je dat dat niet zozeer het geval is. Toegankelijkheid, dat gaat voor mensen met een beperkte mobiliteit, gaat voor mensen met jonge kinderen, maar ook gewoon in het algemeen een gelijke toegankelijkheid, een gelijke verwelkoming voor mannen en vrouwen, jong en oud. En dat is vandaag in vele plaatsen, vooral in grote steden, vaak het geval niet. Als we kijken naar, overal zijn er op het straatbeeld, we weten ze veel te goed zijn, de urinoirs voor de mannen. Of zelf in elke gemeente gaat het over hondentoiletten. Maar waar moeten we naartoe gaan als vrouw? Of als vrouw met een jonge baby, of als man met een jonge baby. Daarvoor is te weinig aandacht. Ja. En welke initiatieven wil jij daar rondnemen, concreet? Ik denk dat het probleem op 3 niveaus moet aangepakt worden. Langs de ene kant is het de directe, veilige en technische toegankelijkheid. Dus dan gaat het over toegankelijkheid voor rolstoelgebruikers. Of als je weet, van daar is een bushalte in een donker steegje waar tot laat een bus passeert. Zet daar een straatlamp, maak die zichtbaar. Zorg dat mensen zich daar veilig voelen. En dat is iets waar we nu meteen op moeten inzetten. Langs de andere kant, het tweede niveau, is effectief publieke ruimtes gaan herdenken. Tot vandaag de dag zijn steden gebouwd in een mindset van de 19e eeuw. En dat is niet meer het geval. We moeten, als we een nieuw park of een nieuw plein aanleggen, moeten we praten met de mensen die daar rondwonen. Wie willen we dat dit park gebruikt? En we willen niet gewoon dat dat door een groepje jongens die gaat basketten in het midden van het plein, dat dat enkel voor hen is. We willen ook dat vrouwen komen basketten. We willen ook dat vrouwen gewoon daar komen babbelen. We willen dat kinderen, jong en oud, zich daar veilig voelen. En ermee voor zorgen dat vrouwen mee aanleggen. Want vaak wordt openbare ruimte bedacht, ontworpen, maar ook gemaakt door mannen die geen rekening houden met die gevoeligheid. Een voorbeeld zijn bijvoorbeeld ondergrondse parkings, waar je als vrouw vaak niet veilig voelt. Waarom? Dode hoeken. Ja. Je hoort iemand aankomen, maar je ziet het niet. Hè? Dus je hebt helemaal gelijk dat ook bij het concept vrouwen... En dan een derde niveau is denk ik ook wel in het algemeen, als we kijken naar het onderwijs. Ik kan niet geloven dat er nog altijd scholen zijn waar dat lichamelijke opvoeding gesplitst wordt tussen jongens en meisjes. Hoe willen we dat, als we spreken over publieke ruimtes, als we spreken over, we willen dat jongens en meisjes samen spelen op straat of samen spelen in een park, dan mag je ze niet van in het begin zeggen, meisjes spelen met de poppen en jongens met de blokken. Nee, want dan installeer je natuurlijk de grote verschillen die er natuurlijk wel zijn. Je kan ze niet helemaal wegwissen natuurlijk. Nee, maar we moeten denk ik in ons beleid beginnen met vrouwen een plaats te geven. Want als we kindjes zeggen van oké, jullie moeten hier plaats maken voor jongens, dan installeert dat zich. Ja, op een verkeerde manier. Ja. Dank u wel. Dank je wel.